uithoudingsvermogen wordt beloond. Het levende bewijs daarvan werd zelfs president van Nijrode, minister en eurocommissaris. Ik kom uit die bijna eerste generatie. En ik herinner me dat ik economie ging studeren. En wij waren in Rotterdam aan het begin, ik geloof met 7 meiden en met honderden jongens. En eigenlijk heb ik mijn hele werkzame leven in zo'n situatie gezeten. In die eerste tijd werd je ook in de collegebanken door de hoogleraren, door de professor gevraagd. Meiden op de eerste rij. Die wilden natuurlijk een mooi uitzicht hebben, maar dus wij... Ja, was dat zo seksistisch? Nou, ja, dat was. Dus aan de ene kant zat je goed, want je zat dicht bij de bron, om het maar zo te zeggen. Aan de andere kant is een viespeuken aan het staren. Nee, maar het was natuurlijk ook dat je moest wel opletten, want je zat op de eerste rij. Na mijn afstuderen werd ik gevraagd om het wegvervoer in de Rotterdamse Kamer van Koophandel in het bestuur te vertegenwoordigen. En ik herinner me dat ik de eerste vrouw in de hele scene van de Kamers van Koophandel in Nederland was. En dat ik benaderd werd door havenbaronnen die zeiden, daar hoor je helemaal niet te zitten, daar hoort een man te zitten. Is dat zo dat het inderdaad een bedreiging was eigenlijk? Dat is de positie van het All Boys Network eigenlijk in. Daar ging je in interrumperen. Waarbij voor hen natuurlijk, wat altijd vanzelfsprekend was, als er een vacature kwam, dan haalde je er een vriendje bij. En of die nou uit het bedrijfsleven of van de golf of wat dan ook. Ja. Dus dat was toen helemaal aan de orde. Mevrouw Kroes behoort tot een selecte groep vrouwen die de top heeft bereikt. Maar ondanks haar eigen prestaties vindt ze dat vrouwen meer gesteund moeten worden om het glazen plafond te doorbreken. En nu dan? Hebben mannen en vrouwen nu gelijke kansen? Op papier ja. Maar als je ziet hoe het in de werkelijkheid, dan overtuigen mij de cijfers nog niet. En daarom, ik was altijd tegen een kwotum. Want ik dacht, als het mij lukt, waarom niet een ander? Mm-hmm. Maar toen ik die cijfers zag in de loop van de tijd, ben ik in ieder geval voor tijdelijk voorstander van een kwotum geworden. Ik ben ook blij dat daar nu een wet voor is. Mm-hmm. En dat de meerderheid van de Tweede Kamer daar voor gestemd heeft. Ja, als last resort inderdaad, wat u zegt. Ja, het dus echt als een paardenmiddel, hè? Het is een paardenmiddel. Ja. Je moet naar een hoeveelheid vrouwen actief in die samenleving komen. Ik ken hele vervelende mannen. En doetjes en bedweters. En hele fascinerende mannen. Dus zo'n samenspel moet je ook bij de vrouwen krijgen.